Het kan iedereen hoe komen. Is dat toch dat de die ook komen zoeken? Nee. Net in deze mate. Nee. Op een gegeven moment wil ik de controle over mijn leven steeds maar kwijt. En toen ben ik uiteindelijk voor de eerste keer dat ik opnam. Er komen heel tijd minder bedden bij de GGZ. Dat is een landelijke ontwikkeling, want, zo is de gedachte erachter, mensen kunnen het beste thuis behandelen worden. Wat budget dat? En is er vanuit de maatschappij net meer en meer erop om mensen vooral in de kliniek te behandelen? We zorgen dit keer bij het FACT-team in Dokkum. Liek het nou zo? Of ben er heel tijd meer verwarde personen? Meer mensen die het paard even volslaan kwijt binnen? Komt dat omdat wij hudder oordelen als maatschappij? Het zo vier mogelijk bij u zwaai houden vollen? Feit is dat 1 op de 4 een psychische stoornis krijgt. En dan? Een van die 400 mensen die hier in behandeling is bij het vakteam Dokkum, dat is Nienke. Nienke vertelt deze aflevering haar verhaal en hoe het team haar nog altijd helpt. Maar ze wil even net herkenbaar in beeld. Ik moet wel bij het thuis komen. Ik moet daar Nienke nemen. Dat is net een echte naam. Nee. En dan was ik net herkenbaar in beeld. Kist Nee. Oejan, waarom? Ja, voor het stigma wat er altijd nog op zit, zeg maar. En kist vertellen wat voor werk als dienst? Ik werk als verpleegkundige. Ik kan de HBOV dienen. Ja. Want dat wil ik zeker nog mij aan. Het kan iedereen hoe komen. Is dat toch dat de die ook komen zoeken? Nee. Net in deze mate. Nee. Want de wie zo'n werk, die hartrekken ziek. En hoe vanavond staan bij diezelf dat het minder goed kon. Wat wie in de symptomen, klachten? Ja, voornamelijk depressiviteit en het gevoel dat ik het al je net meer aankoe. Ja, een soort oespannenheid. Ja, hoe neemt dat? Ja. Ja, maar en waar staan maar eens wekken, maar kist dat vertellen hoe dat, Ja. hoe dat daar in paard zit? Hè? Want Op een gegeven moment wil ik de controle over mijn leven steeds maar kwijt. En toen ben ik uiteindelijk voor de eerste keer dat ik opnam. Nienke had in het verliezen verschillende keren opname best. De laatste jaren had ze vooral help gekregen van het FACT-team. Het staat voor een Engelse afkorting, Flexible Assertive Community Treatment. En dat betekent eigenlijk dat je een team hebt met een heel aantal disciplines erin. Dus verpleegkundigen, psycholoog, psychiater, systeemtherapeut, trajectbegeleider. Ik erg belangrijk, hè? Die helpt iemand weer om een dagbesteding, om werk. Dus met dat hele team beziek je iemand op alle fronten van het leven weer op rails te op krijgen. de rails te krijgen. En dat betekent ook dat het een team is wat goed samenwerkt met het netwerk, de ketenpartners in de omgeving. Hè? Dus dat is de gemeente, het gebiedsteam, dat kan de verslavingszorg wezen, dat kan de woningbouwvereniging. Nou, huisarts had natuurlijk ook een belangrijke rol, zeker hier op het platteland. Ja, een groot deel van onze zorg vindt plaats rondom die patiënt zelf. Als het nodig is en een patiënt niet hier kan komen, komen wij ook in de thuissituatie. En in de thuissituatie zien wij ook vaak beter wat er nodig is om het herstel verder te bevorderen. Hè, hoe dan? Nou, we zien ook hoe het iemand afgaat in de thuissituatie door te zien hoe is het huishouden ingericht, hoe is de zorg voor kinderen, huisdieren. Maar ook of iemand überhaupt zijn gordijnen opent, hè? En of iemand de post openmaakt. Dus door dicht bij iemand zijn eigen leven te gaan staan, kunnen wij vaak goede acties uitzetten. En wat is het voordeel voor de mensen zelf? We horen wel vaak terug van de mensen dat ze in de thuissituatie heel meer en beter ontspannen kunnen zijn. En sommige mensen hebben ook moeite om hier te komen op locatie, omdat je dan bijvoorbeeld een stuk moet autorijden of het openbaar vervoer moet gebruiken. En dat is voor onze doelgroep toch wel vaak lastig. Hoe belangrijk is dat zo dichtbij is? Wat is de meerwaarde daarvan? Ja, die houdt me veiligheid. Ja. En hoe dat dan? Is, hoe jou dat ik weet dat er iets van hoorn is, dat ik er samen heen kan. Ja. En ze ben daar gewoon heel professioneel.
Het wordt even voordat er bij Nienke de goede diagnose gesteld worden kan. Er wordt eerst toch toen een persoonlijkheidsstoornis, maar Nienke had vooral last van herbelevingen. Wat voor herbelevingen hier dan, zonder dat ze vertellen wat er precies gebeurd is? Ja, dan beleeft ze maar weer iets, was mij maken haast. Dat zit dan een soort film in die holle. En ik kreeg wel een les van nachtmerries. Want het hondje, dat ik een liets hondje, en die sleepte bij me in bed. En die maakte me wekker dat ik een nachtmerrie. Die hier dat in de gaten, Ja. een nachtmerrie hier is. Ja. Wauw. Heel bijzonder beestje. Ja. Ja. Ze werd opname in de traumaverwerkingskliniek in Leeuwarden. Heel intensief. Maar ik had er zoveel aan hoorn en daarna heb ik dus nooit meer opnam geweest. Dat is nog 4 van heel die alleen. Terwijl ik dit jaar, ik ben meer opnam dan dat ik thuis zit. Oké. Ja. Nou, goeie Nienke, mij zo verder komen. Ja, prima. Ik jij al van de verpleegkundige die zei, ik al de eerste verhoringen binnen Nienke. Ja. En dat zie je vaker als je depressief bent, hè? Dat je in gedrag en in je gezicht alweer een beetje opleven. Ik ben benieuwd of Ellen ik shut op de oerlijst in de buurt neemt door de aanname van bedden. Vanuit de maatschappij is er wel de druk van ik wil dat net merken in die stritten. Hè? En ja, daar maken we een ander iets in te vinden, zeg maar. Is de maatschappij erin verloren of is de patiënt erin verloren? Ja, ik werk al heel lang in deze omgeving. En wat ik dan in dagelijks werk merk, dan denk ik van er is net heel volle verloren. Maar er wordt wel jeder op praat als er wat op straat is. En daar verhoort de maatschappij denk ik wel in. Maar ik merk in deze omgeving ik wel dat er vaak, omdat men mijn ander kent in het dorp, ik nou wel een heel prut krediet is maar voor, dan neem ik het maar bijzonder gedrag. Maar eigenlijk wil ik vooral zeggen dat een heel prut van us mensen juist achter de deur zitten en net boeten komen. Dat vind ik wel eens dat die groep eigenlijk een beetje vierden wordt, nou in deze discussie. Dat je toch, van mijn idee, vooral daar zorg ik voor haar matten, dat we die net vierden. Een orenzwaardig van Ellen is het gebruik van alcohol en drugs. In elk geval wordt het steeds meer normaal, accepteerd dat je als jongeren in het weekend, ik wil harddrugs gebruiken, speed, cocaïne. Oh, echt? Ja, zeker, ja. En de meesten die kennen daar misschien heel goed mee omgaan. Van ik doe dat alleen nog in het weekend en door de weekend net. En verder daar prima om functioneren. Maar die mensen die het kwetsbaar binnen, bijvoorbeeld om een psychose te krijgen. Ja, als je dan met de groep meiden aanwallen, dan is dat wel heel risicovol. Zo'n kwad zit van Andel, de ouderuimpsychiatrie, ik in het vakteam. Als enige in Friesland. Dat betekent dat wij een doelgroep hanteren van 18 tot wel 100 jaar. En dat we geen scheidslijn hanteren tussen het volwassen worden en het ouder worden. Dus dat betekent als iemand al wel klachten laat zien van het ouder worden, levensfaseproblematiek laat zien, dat we dat binnen hetzelfde team ook kunnen aanbieden. En dat ook, is uniek in Friesland, hè? Dat is ook uniek in Friesland en daar zijn we nu bijna 1,5 jaar mee bezig. En dat bevalt heel goed. Waarom? Omdat wij zelf heel flexibel kunnen handelen. Dus ook wel bij de oudere doelgroep bijvoorbeeld de flexibele vakwerkwijze kunnen toepassen. Maar ook voor de volwassenen doelgroep de expertise van het oudere specialisme toe kunnen passen. Nienke pakt zo stadig gewoon de trieën weer wat op. Ze is waarom de gong bij haar vrijwilligerswerk, sport vaak en mooi graag een rennen. Ja, zeker. Vooral met de hond van mijn vriend. Die mag graag losrennen in het water en we horen hondjes biatje, dus dat is wel heel leuk. Ja. En dat maakt het de holle wat leeg. Ja, je kunt letterlijk even verwaaien, hè? Precies, ja. Want hoe belangrijk is de fysieke conditie? Ja, heel belangrijk. Als dat depressief is, is het wel heel belangrijk dat ze wel bloot sporten en dat soort dingen. Hoe moeilijk dat ook is. Maar daar krapt van op. Ja, en de vertelde stal van toch het medicijngebruik is die lichaam ik verloren? Ja, ik hoor gewoon maatje 38. Op zich zou ik nog zo'n dagen per week goed bewegen, maar dat doe ik dan ook weer net. Nee, maar goed, er zijn wel dingen die erbij bij komen, hè? Klopt, ja. Ik kan mij met mijn auto rijden
Ja, cognitief wil het net altijd even goed, dus er zijn nog steeds wel restverschijnselen. Vroeger was ik heel netjes en nu is dat gewoon, dat is echt verhoren. Als ik haar vraag wat ze het liefst wil in de toekomst, is haar antwoord: Ja, op het moment is het echt steeds meer stabiel bouwen. Ja. Ja, En van nu helemaal verder zien wat Ja. er dan op die paard komt. klopt. Ik ben een ex-militair onder andere en ik heb daar zo wat ellende opgelopen in mijn hoofd. Ja, de geladenheid en gespangenheid en boosheid, dat ben ik eigenlijk nooit echt kwijtgeraakt.